Yes, mis amores, Lantur, contar, boa noite, como você está passando? Você está enjoy ver, tá virando duche, que minha maneira uma bisa, tiki-tela, esse é nosso papo de nosso grupo de gente muito, não? Nós temos bebês de coisas para tiki-tela. Vamos está chegando a temporada de bicicleta. Me quero mandar saludos para Josh Buck, Capitão Buck, tá aí? Buck de sintonia, boa noite. Kiko nanta Buck, minsa. Que mena, boa noite, tá mirones, nanta, mirones. Sim, Shonan, boa noite, imenso prazer de estar junto com você. Boa noite, junto com você na tour, Iseli Martes. Também te welkom, você tour. Timasco ainda, Tamira, você na tour, boa noite. Mis amores, dan seguro, você também. Sim, até Ludwig Soares, boa noite, feliz tarde. Sim, Shonan, prometo turcos, me quero anunciar que lamentavelmente nós temos evento para Vaderdag, Domino Toernooi, nós cancelen. Die komen ons cancelen. Te sombra, nós temos tiki melding para evenemento aqui, então tá pensei, nós decidimos cancelar. Pero pica te queda debe tour etata na tour hende homa na por sombra maneira tá tem algo para moederdag. Well, neste assim algo pero homa não também, vou compreender, porque senão Jesus lo me entende. Well, no, nós estamos planeando hobby mais melhor, então vamos começar no den zomer, também na zomer, que nós lobbying com algo para nós enomen, para etata, etc. Kika também tá, nós temos papel ainda, com team pica, para nós hinquele net de outro, para nós vir com algo fantástico. Então, papiando de evento, nós lobbying também com outro evento trove para nós gente buena a trove, que menta baita tem 2 eventos na próximo season de Pica. Me quero anunciar também Shonan que a noite é de laser programa para essa season aqui. Essa é nota aqui tá que aventura Pica lo vai live. Para você ansar, como te acorda de você não, então como te queda pendiente com você não. Bom, pero é de laster oficial programa para essa season de Pica aqui, então nós logo vamos começar com a nova season 4 de setembro oficial. Mas é uma visa tussendor. Nós lo vini com Pica, Kiko lo vai estar, não sai ainda, pero nós temos que preparar também para a nova season, para nós poder ser tema na Pica, maneira sempre. À noite, primeiro debe, não quero acabar essa season aqui, para sombra mensagem bastante acorda, de mei, nós temos Nicky Royer com Tiffany Jancher. Com o tema de com papapia, com nós muitos over de sexualidade não deseja. Já passar nós temos mais problema com o sonido. É aqui nós avisa que nós também que programa dia mais por sombra é importante para trazer essa aqui adiante. Então, primeiro deve, a noite pica. Tá complica sei. Dus a noite nós invitado para mim novidade Nicky Royer. Não porta presente, ela pede 1000 desculpas, ela manda braço para para você, porque Nicky está com vacância na Gâmbia já. A mami real está aí, cai mansionan, que mena, ito ang gando Ted Bundy ay abanda na. Dus,
Shona, wel oude noche taku Tiffany Jantje, lomita sintana mesa con ons man papje over die thema interessante aqui. So het thema que ketubai, eta actueel, eta actualidade enorme que está jugando de nossa comunidade. Tiffany, boa noite. Hallo. Conta Cubo. Gaat lekker. Gaat lekker. Ja. Zo lang, maar passa maar chatter boven me haaien. Senhor, para mim, assim, tá vendo me a noite, Shona. É só que me quer 24 horas por dia is niet genoeg, não está suficiente para Não é suficiente, verdade. I'm sorry, não verwacht gewoon dice live. No, pero sí esse equipamento que wordt goed bezig aan te dragen bij naar onze comuniteit. Dat is eigenlijk wat te doen met de persoon bij de curva de piri, dus senão wat ik heb bij bezig. Ja. Minha mãe vai nos ensinar a quem Tiffany Jantje. Yes. Nou, boa noite. Tiffany Jantje, met een eigen stichting, Hoe Am I moest te maken pijn, schaamte en verborgen onderwerpen bespreekbaar. Op het moment toen we de pijn, lokaal kwam niet tussen de reportage, de abatame, pero outro mano op is het van. Ik weet niet meer nada. Schaamte, turcos porta schaamte, pero nos turting outro coisa que nós schaamnos mesmo voor. Anto verborgen turnen ting coisa que nós dizem não. Bueno, vaya no, y eigenlijk si por nunca no. Nos te por bem maak turcos na e bespreekbaar e papi ko ene para la panasa com ampo maak bespreekbaar. Nos na se na school, nos dat is mucha. Maar ook buurthuizen, bejaardenhuizen, daar waar het nodig is. Nos de papia, hoe verschillende mensen ook met professionals, dus ook nos paciënten soorticos, en ainda nos daar komt maken bepaalde dingen bespreekbaar. En dat doen wij dan. En dat gaat lekker, dat gaat goed. Ja, ik heb gezegd, wordt hij een drukke leven. Een beetje te druk, ja. Ja. Nou, is even een bon signaal in principe. Zeker weten. Is even in principe. Wat een beetje verborgen. Op het piano, se vooral manier waar mensen zich kan zien dan, nan kosnan, nan que tem escondida atrás. Mas ora que dia outro, se não que mira, não que escuta. Juist. Ja, pero quando você está, basticam, vou por toch entender que a opinião do outro ainda está over die porta algo bom está passando. Zie, ik geef een gekke voorbeeld. In een bepaalde gasolina aqui, portando que bisam hende, possuiam, isso aqui que eu não levei para pedir. Pero se me entende que aba não paga bocas, então me que toch sa, zeg maar pel, que com outra não tem VC, tu bisa nang batende, maar itu paga kas. Itu stikken pas ele hasta mas erger pawak, er reactie. Correcto. En nogmaals, het is altijd makkelijker papi de motor hende. Dat is een tabobida. Aan de orde dat wij doen is, ja, dan moet je er toch zelf mee gaan dealen. Ja, doe dat maar even. Ja. Pero, wacht, wanneer er een coisa assim ne passa, na plapa bisa si, bokus de bomboshi. Ja, of het nou bomboshi is of een soort van overlevingsstrategie. Een coisa como nós portamos tudo, a gente sempre ora com papo malo vivo. Tinggal waktu apa malu dulu, tapi orang ku outra yang kita ambil malu dulu na mira aan mas mo. Dus op het moment dat alle aandacht bij jou is, zullen ze niet meer naar mij kijken. En dat helpt. En daarnaast, niet om iets, dat is ook door Netflix, maar door soorten social media, op die daarbij doen, die komt. We vinden het fijn om naar andermans leven te kijken. We vinden het fijn om bezig te zijn met dingen die niet van ons zijn. Omdat het niet persoonlijk is. Het maakt het ook gewoon makkelijker, want dan is het niet, tawak. Om film, direct is een bewaar, maar moet het stappen. Correct. Er zijn eigen bieden wat in deel komen. En dat maakt het wel moeilijk. En ook dan ook algo, kijk zo dat was koos leuk, dat is niet noemen. Dat het was malo na, dat was dan eigenlijk portable op super tablet boek, super. Kijk koos na, kijk koos na boek, direct pauze, kijk koos mas erg, eu nem vou outra coisa.
Ya. Ese es seguro. Pero, Tiffany, contanos de bestichting. Yes. Kiko het hou in. Kiko tahu in. Lalu mesti sempre tá com nota profissionals não só, dus com assim Paulo. Maar net eigenlijk Kiko. Nós precies outro papel. Dus eigenlijk interviewen we het papel com eigen hemmen. Of het nou de broervrouw is, of boerumango of casa, het doesn't matter. Bobia, nós mesmos formulamos e o outro, pero bobia também nós aqui que nós temos comer com nós temos papel erover. Mas se vamos mirar met astrologia, bobia. Ja, quando eu gostar algo, quando eu gostar com o bisami van, Tiffany, wat capaciteit of reageren op een bepaalde manier op bepaalde dingen. In lokaal van ons stichting daar, gewoon helemaal toe, echt hè, dus gewoon, laten we er samen over praten. Waarom is het een schaamte? Waarom is het een para leren, delen en inspireren? Ja. Ik probeer leren daar, ons te bieden van, het is belangrijk dat we weten waar het over gaat. Zo probeer ons te problemen of ons te houden dingen verborgen, pas ons mis eigenlijk in het dus we weten helemaal niet waar het over gaat. En dus we zullen zien erover. Kijk het labra tonifica. Kijk allemaal dingen zien. Kijk echt gevolgen aan dat. Kijk wat in nadelen en partijvoordelen. Dan heb je ook nog eens leren en dan heb je delen. Delen heb je dat. Dan zie je ja, toch dingen met elkaar delen. Want ik ook ons te bezinnen te houden, ik kon verborgen, ons nog het kon trainen, ons te houden, ons niet. Dan maakt het wel, ons nog voor. Dat we het ook niet met elkaar, dat we het ook niet van elkaar weten. En in plaats van een stapje erover, wat dan je toch heb je van, oh wauw, hoe daar is het te passen in kakje of aan, wat dan passen dingetje, gewoon aan wat niet kunnen. Dus dat we dat zeg maar gewoon normaal maken, dat het gewoon kan. En laat het je inspireren. Maar we moeten gewoon zien dat we in de immigra, si a solucionar el problema que porta a botin com a dos anos, porta 10 anos, tá com Verkaren we dit met een rugzak. Precies. Aan de rugzak, dus nog in een rugzak. Of die nou helemaal vol is of heel leeg is. We hebben allemaal onze manier om daarmee om te gaan. Maar heel vaak is dat niet eens per se de juiste manier. Maar nós sabemos de outra maneira, passo nogmaals, nós te kan que na mis continuidades, passo me tas tu versleten, tu se irrita me irrita, tu tas no bom, tot net. In plaats van portar, se me mostra irrita me tas, irrita me irrita sangue inteiro. Porque me tas, você como te interessa, tas outro com não usa mais buqueire, of tas com botinho, assim, não gosto de porque eu não estou na mudança, não sabe, tas assim, para passar no eu um bocado lá, não estou querendo comer. Então, eu disse, está assim mesmo, está assim, não tem nada aqui. Estava assim, eu vou 5 euros. E eu vou comprar algo assim. Eu adoro quando eu estou com outra, mas sabe, assim, eu queria beter het niet van elkaar. Ze leren ook niet van elkaar. Maar Tiffany, die kon ja, a mim quer que nos cultura, turco assim o que tá escondido. Ja. Turco assim, a todo me que nem de boak aqui na boca de televisão holandês, né? Turco está flap, agora com ele beleza. Ja. Pabili po yung solusyon. Pero sa kanos, no, tukos, mane sempre que pensa, un tabu, no, ako'y vergüenza. Pero, é vergüenza, ito yung damo. Helemaal niet. Helemaal niet. Maar ik heb er zo daar gezien, dat geloof ik echt niet met de kerk, dat daar oude die yes. Hobby erg. Ja, dus ondertussen dus doorkomen ons vertragen eigenlijk alle soorten nationaliteiten. Rotterdam kent 170, hè? Dus niet even één, 170 verschillende nationaliteiten. Ons vertragen toerenden. En dan hoor je dingen, dan denk je, wauw. Kom je ook uit Curaçao? Kom je ook uit? Het is zo herkenbaar en dan is het misschien wel een Turk. 10 bepaalde culturen, inderdaad. Het heeft heel erg met trots te maken. Het heeft met trots te maken. Ja. Want wat je ook gewoon merkt is. Nós temos algo de bicho, nós queremos mostrar algo. É verschil daar comportar macamba e anti-Ara, ik noem het even zo, hè, is dat er misschien minder trots is of trots op andere dingen. Neem nou een voorbeeld gewoon super kent. Komt er een moedje naar school, hè, gewoon een Nederlands jongetje, kwam pakket zit in de kast. En dan samen 1 of 2. Misschien eentje voor gym, eentje voor school. Ja, zoiets toch? Ja. Vraag een Antilliaans jongetje hoeveel schoenen hij heeft.
Die zal dan sneller zeggen, misschien 5, misschien 20, misschien, dat zou kunnen. Zie je die minder dan 5, ik word dat van ons, ja, kan ik daar doen, zo, want ik kan het zien niet. Kijk het pas, hoor ik niet was die aan. En dan denk ik, dat vond ook heel leuk, nee, ik kom donkers. Meestal doen we hier Antilliaanse jongetjes op een feestje, maar ik heb een nasi aan. Dan de mami om die steek, en moet je kassie aan. Waarom? Wij vinden het belangrijk om bepaalde kledingstijl, bepaalde dingen te laten zien. En onze Jeremy Sami, en het was een Marokkaanse vrouw. Jeremy Sami, was ik wat dat even in? Nossa binada. Ik ben nosta makkelijk op een moester, een nosta boom. Dus nosta compra course, met een autocarro of para ons kasta, dan moestra nosté. A show off. Juist. Het is niet gewoon weer als allemaal, ik wil ook weer als het hoort gewoon bij ons. En blijkbaar hebben we een andere prioriteiten, maar dat maakt ons niet slecht. En zo zou je het ook kunnen zien. Maar toch denk ik dat het heel belangrijk is, en dat is wat wij met die stichting doen. Maar toch, die daarachter staat, en het belangrijk is om ook over dingen te praten. We hebben het nu over seksualiteit, maar het gaat over huiselijk geweld, het gaat over van alles. Zien we ons nog papier erover, blijft het bij ons en wordt onze trots alleen maar zwaarder en zwaarder. En hoe ga je er dan mee om? Right. Seguro. Pero conta-nos o Kiko de stichting te houden in. Kiko de meta com stichting. Dat vind ik altijd een hele moeilijke vraag, om heel eerlijk. Pure personen, dat zijn meerdere dingen. We maken meerdere kleine schaamte en verborgen onderwerpen bespreekbaar. Visa activa alle mensen, wie het ook mag zijn, is dan ook keer, want daar vind ik dat heel belangrijk, dat het vrijwillig is, dat ze weten van oké, ik weet hoe ik voor, tijdens en na wat voor gesprek dan ook, weet hoe ik daarmee moet handelen. Maar niet waar het over gaat. Maar zo, nogmaals, dat ook niet er is. Er zit ook kindermishandeling, hè? Met de bossako aan de overkant, toen moet je goed worden mishandeld. Als je op wat je moet letten, ga je het ook niet herkennen. Ik signalen aan elke keer pas als Shindian is, wij willen mensen leren van dit zijn de signalen. Maar op het moment dat je de signalen hebt, kijk wat zo, kijk wat bij zo. Wil het gesprek aangaan, kijk als ik kan, als ik kaas in België zeggen, hallo, ik denk dat. Nou, dat werkt niet altijd. Dus van tevoren al nadenken en mensen activeren van, hey, kom nou wat bij een leuke kosokie. Nou, dan moet je dan in lokale communicatie heel erg graag daar ook weer samen met elkaar zeg maar, nadenken van oké, hoe kunnen wij ervoor zorgen dat wij in ieder geval voor onszelf, in ons eigen kleine kringetje, maar zeker dat daar buiten kan, dat we er kunnen zijn voor een ander. Nou, dat kan alleen maar als we ons echt denken vooraf al na. Dus ook niet bij ons ik kon ver van naar bed show. Laatst een paar passen, niemand zei van om de koeitaak, dus ik jongen met de staat of het dorp. Een jongetje niet kon zeggen. Maar hetzelfde jongetje kan jouw buurjongetje zijn, hetzelfde jongetje kan jouw kind zijn. Wat doe je dan? En daar moeten we over na gaan denken. Dus ik denk dat. Ja, Kiko momento pensa over die caso di e muito homer Gino A, que depois estava da Fluminense, depois na Bienje morto. Kiko. Lastig, het is heel lastig. Mijn moederhart was helder, mag je weten. Ik vond het heel erg. Want de mas die passen dat je gewoon denkt, ik weet wel bijna zeker dat ze een dood terug zullen vinden. En je wilt hoop houden, maar er gebeurt zoveel dat je het bijna als een feit ziet. En dat is vervelend. Nu kon ik zeggen, zo bon en proberen van, dat hadden we kunnen voorkomen, we hadden dit of dat moeten doen. Ja, I don't know. Minosa kon zo'n opvoeding tabakata, Minosa kon de opvoeding die daardoor tabakata. Minosa kiko apasa, dus ik vind het heel moeilijk om daar een oordeel over te geven, omdat ik de feiten gewoon nog niet ken. Nee. Wat ik wel weet is dat ik denk, wauw, wat hadden we moeten doen? Weet je, wat had ik als moeder, weet je, ik heb ook een zoontje van 8 jaar. Wat moet ik hem leren? Wat moet ik tegen hem zeggen? Zodat we dit kunnen voorkomen. Wat moet ik als moeder doen? En dat is moeilijk. Oh, Bambisa, zie, ik dader, dat hij een paar die acaba, dat hij Gino in de gaten, EUE in de gaten. En dan, ja, porta, EUE tambe, lori paraku, e dadere, te volgen, ik noem maar wat. Ja.
Kiko mo te quere de un caso sina, agora kita pure specular, não se base te specular, pero Kiko mo te quere é muito por chegar caso bicho so ouders dan van bosano met de mira turdia hammer arriba bicycle of de auto de manier te aangevolgd. Dat is achtervolg niet, het is geen turbia. Weet je wat het ook is? Op het moment, we hebben over die signalen, hè? Sí. Zak ik signalen aan ta, letter op. Als kind weet je heel vaak niet wat er gevaarlijk is. Ik weet niet, Kuna papi van tevoren, Kuna die zeggen, hey, let je op, Prada. Het verhaal is nu, het is niet een kursi, ik heb een kursi, AWK, Stabilisa, we waren aan het voetballen. En in jaar heb ik voetbal con ons. En dan ga je aandacht en dan heb je dus ik heb ze gezien van hey, wat een bala boom met de kerk maar weet je misschien wilde hij super graag topsporter worden, weet ik niet hè? Ja, klopt. En weet hij wauw, dit wil ik. Kijk, Kika pas het stress nu helemaal voor contact, maar we waren er niet bij. Degenen die erbij waren, eentje die is er niet meer en de andere, ik vraag me af of hij het gaat vertellen, ja of nee. Maar wat je dus krijgt is van hoe ga je daarmee om en wat moet je daar zeg maar mee doen? Weet je, kijk, natuurlijk, nos pacientes, antes se moviam um trem no Kiko. Sim, o papi pode distrair, ze zijn sempre nos falando niet doen, hè. Maar heel vaak wanneer we over dat soort dingen praten, praten we ook over de enge man. Weet je, en we hadden vroeger nog de potloodventer, hè, de man met de grote bruine jas. Ja. En als je hem open zou maken, zou je iets zien wat je niet wil zien, zeg maar. Dat heb ik wel voor me. Ik ga niet, want dat ziet er zo uit. En wat dat ziet er zo uit. Dus orgaan als de kont uit, hoop je dan als de kont moet je naar. Ja, en het is weet ik veel, een vieze oude man. Ik zeg maar wat, hè. Zie je, papa, niet kan meer dingen moet je naar. Precies. Maar dat kind zou ook alleen maar dat onthouden. Weet je wel, dus een onaardig iemand die wij misschien wil meenemen. Ja. Wil dat zeggen dat we allemaal angst in die kinderen moeten gaan stoppen, moeten zeggen. En als ze dit doen en dat. Is moeilijk. Is moeilijk, want ga je een kind zo bang maken dat het kind niet meer buiten kan spelen? Of maak je dat kind, dus de awareness erin zetten van oké, bepaalde dingen moet je wel weten, bepaalde dingen moet je niet weten. Hoe ga je daarmee om? Dat is geen standaard regel voor. Weet je kan alles gestudeerd hebben, vraag het maar aan hun, zij zullen het ook niet weten. Ja. En dat heeft puur te maken met, dat het ook gewoon met het kind te maken heeft, de ontwikkeling van het kind, wat kan je wel, wat kan je niet. Maar het is moeilijk. Het is moeilijk, maar op het moment dat het kind vragen heeft, daar zeg ik wel altijd. Op alles wat waar het kind vragen over heeft, geef daar antwoord op. Dus op een makkelijke controle, dat is een onzinkbaar. En dan is het belangrijk dat jij daar een antwoord op kan geven. En als je denkt van, ik weet het eigenlijk niet, weet je, dan ga dan samen naar schooljournaal kijken. Daar hebben ze het er ook over en bespreken het dan. Ik weet het zelf ook niet, schat, maar hoe zou jij, weet je, dan gaan we met het kind over praten. Want dat is het ding, we praten zo min mogelijk met die kinderen over dit soort dingen, omdat we ze niet bang willen maken. Maar dat werkt ook niet. Pero die kon het papje emotioneel over ekoski. Soms omdat ouders het gewoon zelf niet weten. Omdat ze niet weten hoe ze erover moeten praten. Vaak denken ouders ook dat, nou daar heb ik het over in de school. Dan is het van de school neemt het wel over. Maar dat de school tingu educamiu. Soms denken mensen echt zo. Ja, niet zaken dat misschien door de school samen met dus dat zou iets kunnen zijn. Maar ook gewoon het stukje gewoon niet weten hoe erover te moeten praten. Wat geef je aan? Wat vertel je wel? Wat vertel je niet? Oké. Blanca Bonochi, Crosita Bonochi. Susi, Bosantur, Bonochi, sigur. Pero, eu reed bostichting hoe am I te kaya ding. Kung mama nang por wordo preparar pa esorti coisa aqui, esorti tema na aqui nang yunang. Sombra, wacht, maar is importante, wacht, unicamente papje over die seksualiteit, pero também voy a escola, voy a salir de escola, ela hanhele com gente estranho a benadere, wacht, maneira de caso de muito aqui, ele tava hunga com su outro amiguitos não, então egai a joinan.
bota bisa atrobe op zich na vestraio, bota normal. Pero ya egay atraso plan kaba. Takong eting gudrenta den escola aqui. Boko mane pa sombra promena ya bota tahaya um pedofil também ni kusumangal tuna é mucha, então assim né é tão loque mucha en. Mas awo é mucha nanta alert, no nintimah. Bako mana que nem nintimah itu manada porque se eu opting baik com nekas, também maior natin ko wake prome. Pasombra ba preparanan ka ba kemen nan apasa station A. Nee, maar tegenwoordig gaat het al lang niet meer om een snoepje. Precies. Het gaat al lang niet meer om een snoepje. En daar is iets wat we niet mogen vergeten, dat we mee moeten in die dingetjes. Weet je, het klinkt bijna gemeen om zo te zeggen, maar het zijn slimme mensen die dit soort dingen doen. Die hebben er inderdaad al over nagedacht, die hebben een plan. Dus dan gaat het inderdaad een andere kant op. Kasi iti ko, kaya ya, ku ela plan ya su kos kaba, pa ebini ku estrategia A. Ko, pa kue, eluis, emuche, pa bai ko ni. Bako mo na kimen, bawa de spel, ku kiko, pero atrobe, mita punta mi mens, si emucha, ta bom prepara, ku ora que le llega cas, en te bisa sumayor na si awan no sa voetbal ko kiko Soms wordt het niet gevraagd. Soms wordt het niet gevraagd. Dus op het moment dat het zeg maar niet gevraagd wordt, denkt het kind dat ook over niet te vertellen, want het was niet boeiend. Ja. Weet je wel, want stel je voor, hè, neem het even mee als weet moet je werken, moet je een kaas, dan komt daar van 8 uur kom ik kaas bij school, ik probeer me weer doen, niet dat ik al. Dan zou je ook denken, kind, hou even op, ik hoef niet alles te weten. Stel dat ik dat elke dag zou doen. En toen gingen we eten, en toen gingen we naar buiten, en toen ging iemand huilen. Ja, alles is toen, met de corda. Dat bedoel ik. En dan denk je, oh kind, oké, was het leuk? Oké, klaar. Ga je nu even je tanden poetsen, want je moet gaan slapen, bijvoorbeeld. Hè? En ik denk dat we moeten zelf vragen gaan stellen. We moeten zelf daar komen. En dat kinderen ook weten, dat is belangrijk. Dat is belangrijk dat ik dat aan mijn moeder vertel. Maar dat ga je alleen maar doen als jij denkt, oh, misschien is het wel gevaarlijk. Op het moment dat jij buiten hebt gespeeld en er is een man komen voetballen en hij heeft weer gevoetbald en hij is weggegaan, zou je denken, het was niet een gevaar, niks aan de hand, even geef het eigenlijk ook weer. Ja, op het moment dat er wat was gebeurd, was het gewoon, ik trouw moet je naar Siereka's. Sim. Nou, maar Siereka's komt er naar mama, ik had dat van, oh ja, we hebben buiten gespeeld en een man is met ons, die hebben het ook niet gedaan. Ja. Omdat ze blijkbaar dachten dat het niet interessant was. Jij hebt gisteren een hele dag gehad. Normaal. Precies, jij hebt gisteren een hele dag gehad. Je hebt ook niet alles misschien thuis verteld. Ja, dat doen we niet standaard. Puur omdat we denken, het zou wel niet interessant zijn. Cinco trabalho aqui, pouco passado de dat in 5 jaar. Se estava te erg. Ik wil bijna een trauma noemen, lobo cordelen, ik lobo contra me van chilenos dat chicken. Oh, alle goed dat leuk. Hè, ze bij Efteling en dat weet je nog. Maar als jij geen foto's nog daarvan hebt, ga je het niet onthouden. Want het blijft, denk ik zelfs hierboven van. En interessant. Ja, weet je, en er zijn een aantal dingetjes hè, om zeg maar toch het stukje seksualiteit te pakken. Op het moment dat het gaat over het bespreekbaar maken of het herkennen of hoe je het ook wil noemen. Het belangrijk van onszelf van oké, wat kan ik wel bespreekbaar maken, wat niet. Weet je, we hadden het net over dat er een plan is. Ik geloof niet dat iemand opstaat en denkt gewoon uit het niets en denkt oké, ik ga het doen. Heel vaak hebben ze al heel vaak erover nagedacht. Atrobinawak. En op een gegeven moment denken ze, hé, dat meisje, hoe oud ze ook nog mag zijn, haar willen wij zou ik wel willen aanraken. Omdat we eigenlijk niet zo te zien doen door naam erbij. Weet je, het zijn meestal plannen, het zijn dingen waar ze al over na hebben gedacht. En daarom is het zo belangrijk, vorige keer hadden we een stappen DJ, ja, ik benoem hem allemaal op. Er zijn een aantal punten waar we op het moment dat we het bespreekbaar maken met kinderen, of voor kinderen in ieder geval daarover willen vertellen, dat er een aantal punten zijn toen naar mensen samen van hé, het punten naar het belangrijk dat je daarover na kan denken. Weet je, het eerste is, ik zeg altijd vrijwilligheid. Heb jij ja gezegd? Vind jij het belangrijk? Weet je, het was belangrijk.
En je kom je naar Costa Chiquito. Op het moment kom je laten horen, kijk, als je er op je ziet, denk jij, wat gebeurt er nu? Ik heb het haciendo. Maar als ik tegen jou zeg, niet die macht is in de Europea, dan abo, of dan is dat missie of no. Die moet filmpje horen, ik kon aan de kast op je de klas, op je vrouw, om ze moest vermoeden. En ik vind het een leuk filmpje. Hij is veel te lang, maar het gaat als volgt. Rita Boquete. En dan kan jij zeggen ja of nee, toch? Ja. Nou, Boquete? Sí. Oké. Maar we zijn ook Boquete, is ook in Polanta. We ponen water koken, weet je wel? Sí. Of ketel, hoe je het ook wil noemen. Met de pony, auto. Op het moment kom ik aan een back, ik wil weer bestaan, niet thema's. Niet op Arabia, toch? Niet op Kuwait, we zijn op bebé. Als je er ook dat we bebé, dus maar traje kaba. Dat kan. Maar je hoort wel, je lacht terugkomt. Klopt niet, toch? Sí, sí, coisa erbij. En wat erbij. Dus zie je ook een boquete, we zijn misschien niet kete. En we kunnen denken, nee, je wordt ook meer, nice, we zitten er weer junto. Toch? Op het moment dat we zijn toch uiteindelijk, wat toen meer mis, en toen toch gezien dat we zeggen, eigenlijk niet kete aqui. Want ik terecht in de maas, kijk hoe maar traje, porta in stress, en ik weet comprele, weet ik veel. Maar als je oren pensa, ik weet het niet, mag je dat zeggen, toch? Ja. Oké. Dan je recht. Ja. Nou, stel je voor dat dit is een tiki, en dat is zo pensa, dat is normaal om een keer. Sí. Maar traje porta mucho, of juist te slap, weet ik veel. En we zijn niet even niet, ik nou, ik liever niet. Ainda bij me boquete, was je de boca. Dat is niet aan mij. Nou, kan je het hoor ik voor seks. Ja. Rita, wil je seks met me? Nee. Nee, dan houdt het al heel snel op. Stel je voor, je zegt wel ja. En ik ga me klaarmaken, panja, drukje kamer, kiko, roze gezet, weet ik veel, bloemen en kaarsen, alles. Maar drinkt in mijn kamer en ik nam op in ze toch, ik wil niet. Dan heb je alle recht om nee te zeggen. Het gaat pas door als jij ja zegt. Nee, we komen zo met een basje tegen mijn boeken, want dan wordt het een aanranding of verkrachting. Sí. Zo makkelijk kan je het ook uitleggen aan een kind. Als ik jou een snoepje geef, of ik vraag of jij een snoepje wil, en je wilt niet, kan ik die snoep niet in je mond proppen. Zo werkt dat gewoon niet. Ja. Dus in vrijwilligheid is het belangrijk dat kinderen weten, en niet alleen kinderen, volwassenen, everybody, dat wij weten dat wij ten alle tijden, wanneer wij dat maar willen, nee mogen zeggen. Ja. Weet je, niet op de riebakamer, meestal als volwassenen, twee volwassenen onder elkaar, en deze mensen, het voelt niet goed. Ja. Zie ik bisabu no, niet mag bisabu no. En daar moeten we komen. Kinderen mogen dat weten. En vaak denken we, no, kinderen mogen dat weten. Dus ik kwam ja, weet ik veel, miljoen te leren. We zijn een groente, Tante Rita. En Tante Rita kreeg dan een kusje. En mijn zoontje denkt, dat wil ik niet. Nou, doe niet zo onbeschoft, geef ze even een kus. Dat kind wil niet. Is dit onvoorbereid om ons mensen gaan over de grens van ons kinderen? Sí. Dus ja. Dat is zo recht, que no que duna, que men, Als het kind dat die respecteer. dat. En naast dat zie je moet je dan kappen van, als wij zeggen je moet het toch doen, dan leren wij al. Wij gaan zelf over jouw grenzen in. Dus Oracle Kopasa gaat niet naar jou. Want Oracle wil kunnen doen dat we op klas gaan, dat zijn niet in die komen al actief, snap je? Dat is dat stukje vrijwilligheid, daar kunnen we over praten. We kunnen tegen kinderen zeggen, luister, hoe werkt dat dan? Als iemand ineens aan jouw bil zit, of als iemand ineens zegt dat jij wat bij diegene moet doen, hoe ga je daarmee om? Dat zijn vragen die we mogen en kunnen stellen. Waarom? Als wij dat niet doen, gebeurt het een keer en weet het kind niet hoe hij daarmee om moet gaan. Dan kan je beter vroegtijdig al daarover praten, zodat je dat toch, zodat het kind tijd krijgt om daarover na te denken. Ja. Weet je, dus dat is gewoon belangrijk. Ja, ja. Dus, nou, dat is dan zeg maar de vrijwilligheid, dan heb je gelijkwaardigheid. En toch gelijkwaardigheid. Dus orang moet respeitar emocional na mening, na maneira de pensar, na nota no e na situatie. Ja. Bota mostra, bota donando na respect também. Kijk, en dat is wel belangrijk. Ik zie jou, ik hoor jou. En dat willen we toch? Ja. En dat maakt ons ook in die zin kind of en ook weer niet gelijkwaardig. Op het moment dat we het hebben over gelijkwaardigheid gaat het puur over kom aan de bieren aan, weet je wel? Kan het met leeftijd te maken hebben? Al word ik bijvoorbeeld van ons pad is een die Gino back, hè, in basis 1.
Hij was 9. Ja. Die jongen was 21, 22. Ja. Dat is niet gelijkwaardig. No. Dat is een volwassen man met Mhm. een jongetje. Dat is niet gelijkwaardig. Op het moment dat je het hebt over hoe bedoel je die trabajo, is niet gelijkwaardig. Want hij is blijkbaar jouw leidinggevende. Ja. Als je het hebt over een juf en een leerling, is niet gelijkwaardig. Dus gelijkwaardig wordt daar bij toesorg mama en tata of mama en yumi kennen. Maar dat doe je ook heel vaak, hè? Ja. Is ook niet gelijkwaardig. Want op het moment dat jij als mijn vader zegt dat ik iets moet doen, is hij niet gelijkwaardig. Dus ik zou het wel moeten doen. Dus ook niet tata kudabani of seksueel iets doet, hij zal wel weten wat hij doet. Misschien moet ik het wel doen, want anders krijg ik straf. Maar onderzien na si, kung bang bisa si Bobby sa iyo, buti ko ba yung mo kamer, mi sabi no, mi siya mi tingo respete. Nee, kijk, Is het ook dat trots? zijn. Buti ko maak het duidelijk zie, na iyo of ni mucha ku tinko si, ku tinko obedecer na mo di papia. Ja, nee, kijk, tuurlijk, we hebben bepaalde taken en we hebben bepaalde dingetjes en er zijn gewoon een aantal dingen die we moeten doen. Laatst een jongen die kom je, wat zei ze nou joh? Nou, ik ben toch ook een beetje mijn eigen baas. Klopt, maar zolang ik alles voor jou hier in huis heb gehaald, dat was mijn eerste antwoord en daarna dacht ik, oké, wacht. Dat is niet helemaal oké. Ik zeg, nou, dat klopt wel, maar met heel veel dingen klopt dat natuurlijk ook weer niet. Wij moeten het over bepaalde dingen wel gewoon samen hebben. Ja. En ik wil het gesprek wel met je aangaan. Kom maar. Ik wil het toch wel, oh dat is heel gemeen. In die zin zijn we dan niet gelijkwaardig. Weet je, want niet mondig, ik bedoel communicatief, niet dat het toch. Correcto. Weet je wel, met gelijkwaardigheid. En dan heb je... Wat demonstreren een verschil. Ja. Het is wat een wijze demonstrando, het een verschil ku die regelen die kans, ku boting ku houden mes ne, anto pero het een verschil ku caminda ja, bopo defender mes, pa respetar mes, pero regla di casa di nada vero ku respetar, tu ku respetar regla di casa, sim? Ja, nee, inderdaad, dat is synonies. Ja, eigenlijk is het ook wel gewoon zo. En daarmee neem je ook eigenlijk gelijk de ontwikkeling, zeg maar, mee. Weet je, want een kind van 2 kan je ook wel zeggen opruimen, weet je wel? Ik kon één keer aan deze bakje werk, zeg maar. Ja. Maar in hoeverre kan je tegen het kind zeggen, jij moet het allemaal opruimen en het kind zou het misschien niet eens begrijpen. Ik denk dat het gewoon is mijn speelgoed. Ja. Hoe ouder het kind wordt, hoe meer verantwoordelijkheid je het kind kan geven. Nou is met dit soort onderwerpen natuurlijk ook zo. Weet je wel, maar het heeft ook gewoon te maken met dat stukje ontwikkeling, wat past erbij. Weet je, kijk, Nosmo Pobisa, Kiko Apasa, nogmaals weer met het jongetje. Ja, Die weten we niet. Ja. Maar ook daarin ga je weer kijken, past het bij zijn ontwikkeling? Is het oké, laten we het alleen maar hebben over het stukje dat ze hebben meegenomen. Is het oké dat je een 9-jarig kind meeneemt zonder de toestemming van zijn ouders? Ja, dat kan niet. Het past niet bij die ontwikkeling, het hoort daar niet bij. En moet je denken, laten we zeggen, hij was 18 en hij was 9, zou je denken, weet je wel? Maar een kind van 9, dat past niet bij, dat hoort er nog niet bij. Dat hij weg kan gaan en gewoon zomaar, dat past niet. Ambito contra mim mesmo com que mentira ela logra ganhar Gino para Gino vai com ele. Esse é para mim um raadsel eigenlijk. Zo'n raad En is hij wel vrijwillig meegegaan? Want het kan natuurlijk ook zijn dat zij mij hebben meegenomen, dat weten we niet. Nee, klopt. Weet je, dus het zijn zoveel dingen en daarom vind ik het heel moeilijk om over dit soort casus te spreken, omdat je gewoon te weinig weet, wat jij net al zei, dat is speculeren. Want zou het zo zijn, is dat, weet je, we weten het niet. De politie is nu onderzoek aan het doen, ze zijn nog aan het praten, dus wij kunnen wel van alles zeggen. We don't know. Ja, maar bijvoorbeeld, ik heb zo'n curso recien, en toen ik bisa, coisa comigo visual nós por alertar nós muchanan nós maiornan compa pak aan e situação aqui para sombra waka e coisa que nota promebia. Ja. Het is zo de hoopbia. En het zal klinken slecht, maar het zal misschien wel vaker gebeuren. En dat heeft van die helaas pindakaas. Holanda is een país com meeting de visa, yen die pedofiel. Yen. Ja. Dus kom wat de behasi bescherm, boju mooi, hasta boju amran. Ja. Kom. Nou, weet je, kijk, ik denk niet dat
praten alles oplost. Maar ik denk dat praten wel heel veel kan helpen. Ja. Dus ik blijf zeggen praten. Ik vind het heel belangrijk dat kinderen weten dat dit soort dingen gebeuren. Nogmaals, we gaan ze niet volpompen met angst. Maar we moeten wel realistisch zijn, want dit is wel gewoon wat er gebeurt. De realiteit Het is is dat. iets wat gewoon gebeurt. En we kunnen wel denken, oh, het was in een of andere... Het kan de buurman zijn. Het kan in jouw huis of in jouw familie zitten. Weet je, dus je weet dat gewoon niet. En daarom is het heel belangrijk om dit soort dingen juist wel bespreekbaar te maken. Onze kinderen te leren dat ze nee mogen zeggen. Onze kinderen leren dat het niet oké is dat als ik 10 ben, dat ik verliefd kan worden op iemand van, is het 17, 16, iemand van 40. Dat hoort niet. Dat er bepaalde dingen wel zijn, want dat is het. Heel vaak denken mensen, nos een papje over die seksualiteit, nos funcionan, nos de activana. Dat is niet wel eens. Seksualiteit begint eigenlijk al sinds de kleuterfase. Dat kinderen bepaalde dingetjes opzoeken en gaan onderzoeken. Ze gaan nieuwsgierig worden. En als wij er niet over praten, denken de kinderen, ja, maar, weet je, daar maken we al taboe. Zij zullen niet snel met de kinderen, met je ouders erover gaan praten. Moeten doen dat gewoon. Ik geef de hele dag les over seksualiteit. En één ding wat ik altijd moet doen. Hoe moeten we doen aan les? Op MBO-scholen, nu voornamelijk in Rotterdam. Maar echt, en het zijn jongeren tussen de 15 jaar tot 34, maar soms 50. Maar voornamelijk de jongeren, daar richt ik me op. En om die vraag naar de stap met de commissata, heb je wel een seksuele voorlichting gehad thuis? Soms gaat er 1 of 2 handen omhoog. Ik las ook commissie Gigelhari. Nou, ik zie que sempre tinha outra colocava para promoção. Aqui, Sim. Moest haar samen, maar daarna weten ze ook, het wordt nu serieus. En toch worden we wel eraf. Nee, ik weet niet snel. Zie, dus nostra papa zeg maar eerst daarop en dan zeg ik op een gegeven moment, wie heeft er wel een seksuele voorlichting gehad? En wat ze dus doen is heel, nee eigenlijk niet. Want ik vind het maar grappig. Ook een keer, ik ouders naar nota papia, hoe die ben je maar ik wil het helemaal niet met mijn ouders bespreken. Zie voor je, dat ik met mijn ouders moet, dat ik met mijn moeder moet gaan praten over, nee, dat wil ik echt niet. Kon als stel je voor dat je, nee, dan heb ik ook gehoord, weet je, dat is het wat reconciliatie. Dan denk ik, ja, weet je, maar wat dan? En dan kun je ze van, zie, cada klas meeting. Ik heb soms 5 klassen op een dag. En in iedere klas zitten er tussen de 20 en de 25 studenten. Als het elke keer maar 2 of 3 studenten zijn die zeggen, nou een beetje, of ik heb een boek gehad, maar voor de rest wordt er niet gesproken. Waarom niet? Hoezo praten wij niet over seksualiteit? Seksualiteit aan eten, drinken, slapen. Seksualiteit hoort daarbij. Dat heb ik niet gisteren verzonnen. Dat is ooit al verzonnen voor ons. Dat is iets wat er toch op een of andere manier bij hoort. Dus hoe dan ook zullen jouw kinderen daarmee te maken hebben. Soms goed, soms fout. En daar praten we nu over. Dat het vaak fout gaat. En het gebeurt vaak fout met kinderen die denken, ik moet mijn mond houden. Ik mag hier niet over praten. Ik heb geen ja gezegd, maar blijkbaar zijn die zo nou, kom ik in de problemen. Vaak is het met ongelijkwaardige mensen. Je hoort nooit, natuurlijk het bestaat wel hoor, maar meestal is het ongelijkwaardig. Ze was kleiner, hij was jonger, hij was beperkt. Er zijn altijd dingen, want ze kiezen hun slachtoffers uit. Ja. Ook wat ik dat er in een familie is gebeurd, dat een meisje misbruikt is het meestal van een meisje waarvan je toch soms wel denkt, En hoeveel proteïne hebben ze dan? Die proteïne, zeg oh echt? Had je signalen gezien? Waarom heb je niks gedaan dan? En ik wil niet zeggen dat wij alles op kunnen lossen, want dat kunnen we niet. Ja. Nederland heeft een hele systeem, papoeren die lost dit soort dingen op. Het lukt niet. Heel vaak zijn we te laat. Hoezo? Gebeurt allemaal achter gesloten deuren. Right. Allemaal achter gesloten deuren. Weet je, ik bedoel, een opa die zijn kind of een kleinkind misbruikt, die doet dat niet openlijk in de Albert Heijn. Die doet dat niet op een feestje. Dat gebeurt allemaal achter gesloten deuren. Dus dan wordt het allemaal moeilijk. Maar op het moment dat wij bepaalde signalen wel zien, is het ook echt wel aan ons, soms ook echt als buitenstaander, om er wel wat mee te doen.
Maar Tiffany, meneer, wat bisa preparar trece charla ding juventud, di middelbaar. Que kuda na reação foi de não, minha papi quando que minha mãe was kennis wat virando, não, estou nek. Foi de esse aí. Tem que kuda preocupação cerca nan. Van alles, ze weten niks. Klinkt heel gemeen, ze denken heel vaak te weten, het begint al zo, hè. Sempre een docent erbij, ze zitten toen Regladini, en er moet altijd een ander volwassene erbij zijn. Ja, klopt. Dat vind ik gewoon heel erg belangrijk, want nu kijk maar dat moet ik zeggen, ja, maar die mevrouw zei we club of zei dat er is altijd iemand bij, dat is gewoon een regel. Is niet altijd fijn, want soms zitten er van die docenten bij waarvan je denkt, hier is een jongen, ben ik een tikkie koffie of iets. Maar dan is het daar en moet je dan ook kom los, dus de docenten zijn daarna. Dus dat is soms vervelend. Maar ja, voor mijn eigen veiligheid, maar ook de veiligheid van de studenten, is het handig dat er iemand bij zit. Hoe kunnen ze na, et cetera. Wat we dan eigenlijk doen is eerst altijd heel klein beginnen, toch? Gewoon, en dan merk je dat ze toch in het begin denken, oh, zit ze met je voorlichting, wat komt deze mevrouw me nou vertellen? Dan staat er kost. Oh, ja, maar wat voor elkaar, want dan vrienden komt dan aan elkaar. Ik ben Allah ontmaakt, kunnen ze dan meteen met aan. Dus ik begin dan. Orenleskamer, simpel in de ogen van de docenten. Ik heb ze nog nooit zo stil en geïnteresseerd gezien. Nogmaals, seksualiteit een onderwerp voor ons super interessant. We kunnen er altijd wel wat van leren. Dat is 1. Ik leer ze niet hoe ze het moeten doen. Dat is niet voor mij en dat wil ik ook helemaal niet doen. Dat is niet mijn taak. Wat ik wel doe is echt van stap voor stap. Hè? Wat weet je daarvan? Gaan we erover praten? Hoe noem je het? In mij kan dat niet zeggen. So, ungkap mo ito, op het moment ko bij dokter. Yung alga pasok ko bo, kumot yan nila, kumot sa dokter nila lis. Mijn kiko timpeng, ko yan nila. Mijn vagina. Mijn vagina. Si bata papia ko een amiga, anto bata bisele algo over dibo, kumot yan nila. Di pushi. Si bata papia ko bukasa, anto ko santa bisa, kumot yan nila. Quieto vai me puxar. Ok. Se você está papiando com muito chiquito, então, como está nele? Não. Bari para ku bakam jullie een paar ideeën? Ela é geen nummer. Oké. Dat is omdat wij hier en daar misschien schaamte kennen. Dat we denken, ja, Bobo is een dokter, pushy. Of, Bobo is een chiquito, oké. Of, ja, dat hoor je. Nou, ik weet niet, dat is niet na. Nou, met jongens en bij meisjes, hoe noem je het? In nou moet je dan hebben, oh jee, oh. Toen je dat komt, hoe zeg je dat tegen je vader? No, tegen mijn vader zeg ik dat niet. No, senhora, no, eu tenho que trabalhar com ele, niet dat we die naar gaan. Dat merk je. Die komt, is het in Anka wat een mirakel in communicatiekamer, we vinden het heel moeilijk. Het is gewoon een taboe onderwerp. Het drempelt vrij hoog. Juist. Vervolgens gaan we het hebben over, oké, maar wat weten we eigenlijk al erover? Weet je wel, kennen we ons eigen lichaam? Daar ga ik even praten. Vervolgens, oké, wat gaat er gebeuren? Welke anticonceptiemiddelen zijn er? Niet echt onkofferd, dat kan ook niet. Laatst een guy naar mijn beurs, nou, ik kom metro. Ja, dan kom je niet, zeg ik, kom ik een idee offeren. Zeg ik, oh echt? Die allemaal sekspulletjes. Ik zei, nou, dat vind ik wel heel spannend. Gewoon anticonceptie, maar dat klopt. Dus niet die koffer, met de bijkoming, met de moesterman. Dit is de pil, dit is de pleister, dit kan je, condooms, hoe kan je het zelf doen? Dat soort gesprekken hebben we dan ook. Maar ook dat stukje, constant wat ik net zei, hè, van zie je onmiddellijk bij over jouw grenzen. Wat is jouw grens? Wat zijn jouw behoeftes? Hoe ga je daar zeg maar mee om? Ja, dus eigenlijk heel breed. En waarom? Omdat ik toch denk dat het belangrijk is dat wij dat stukje, oh het is allemaal zo eng om over seksualiteit te praten, dat het wegvalt. Ik heb een jongen die aan mijn man. Weet je wat ik heb meegemaakt? En ik wil niet weten hoe ze seks hebben gehad, hè? Dat hoeft niet. Ja. Maar het lijkt mij wel fijn dat ik aan tafel kan zitten met mijn kinderen. En dat zij gewoon de vrijheid voelen dat zij met mij over bepaalde dingen kunnen praten. Dus je durven ze, Kiremi, dus algo bij Malu. Dat een of andere man of vrouw waar geen gelijkwaardigheid in zit en waar zij geen toestemming voor hebben gegeven, dat zij dat aan mij vertellen. Want er is dan geen schaamte meer. Ja, en daar moeten we naartoe. Sim, ik zie, te querer, si ele se llega, sei que bom, me sabe, sim, não se necessita tal coisa, pero mais se é veilig, ele usa condom, kiko, bere bosaco, ja, next maar time. Maar weet je, en nogmaals, ik ben nog ik heb mensen komen hier, maar alleen niet, dat kan je niet, weet dat het telkens naar voren gaat.
De gemiddelde leeftijd is nu. Nu maar awang ik in lista. Maar What Girl Summer van een lied van Amerika. Sim, botava para pisar de coaching. En lista eten een lista waarvan ik denk, oh jee, ouders, ik kijk even in de camera, ouders, let even op. Ik heb ook een koers waar op Snapchat, maar ook gewoon op WhatsApp, dan hou samen een lista bij. Queda pendiente que lista A. Queda pendiente também. Shona, nós também tomamos break. Bij cumprir com nós sponsoren aan nós também back. Aan nós também back em famosa lista com Tiffany como maior que para nós pone atenção ribaje. Para nós estar alerta, skerpi. Nós não tem suficiente boca, orelha para a lista e assunto aqui que o Tiffany também explica nós. Guarda, nós que um beijo nós back. Bienvenido a su botánica, el gran poder. Usted que necesita más informaciones sobre las piedras, aquí le tengo diferentes tipos de libros, en inglés y en español. Conseguir con nosotros lo que son sus aceites esotéricos, perfumes, baños, B-Rogue. Tenemos una amplia variedad de lo que son velones, atributos para la santería. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. Welcome at Box 88, where our team of designers are ready and equipped to serve you with the best of ideas. We can help you start your work from concept to completion. We love to coach and share knowledge about not only creating a brand, but also how to develop it, for it to grow into something bigger than an idea. We create logos, corporate identities, websites, and corporate clothing on a daily basis. We got the tools for you to improve. Our team helps you create magic. We are currently the proud home of FBA Wear, Melanated Boys Club, Richly Black, JL Clothing, and Brass Clothing. We will be updating more, especially about those we support, on our new and improved website. You can't be left behind. Innovation is key. Online is the future. Step into our workspace to find out what we can do for you. We'll have the coffee hot and ready. For more information, visit us on box88.nl. Ana, guardo rato. Mas alguma coisa que nós temos que wak não. Vou ajudar me wak aqui. Wak quanto recibo aqui? Aqui não está meta contrato em firma de El Señorial. Manene também aqui, tá no Señorial e estava aqui para arreglar seu inteiro. Kuta assim que você Santa Guarda, vai El Señorial. El Señorial. Mas o 30 anos ta sirve na e momento nang di mas difícil. Para mais informação por llama na 462-8888. Como vai? Abay, hobi ko.
Tremendo servicio. Me puedo comprometer con el escobar, señoría. Você quer receber aviso de morto? Tur costa regla. Keldera wo. Tur costa regla. Arregla com o pastor? Lagame circular com o bolso. Com esse serviço e atenção que nós a receber na El Senorial, nós não me está preocupar com nada. Passou na El Senorial, tur costa que da regla. Duna você querer enviero digno. Welcome to 5999 Cargo NL, where our services meets your expectations. With a smile. We make it easy to transport your package. Our agents are gladly to help you send your goods to the next destinations. The USA, Aruba, Bonaire, Curaçao, Sint Maarten, Suriname, Venezuela, Colombia, Panama, Dominican Republic, and in the second quarter of 2022, Jamaica. Get informed. Call our hubs for information. Shop online. And make use of our shop, drop, and ship services. Send goods. And call us for a pickup appointment. Call us on 0488235999. Or visit our website www.5999cargo.nl. 5999 Cargo. For all your cargo needs. Sim, Jonas, nossa bela maneira, nosso primitive, então, nosso consigo, caminho da Tiffany, que alerta nos rende na. Jonas, zomer está tentando aqui. Vamos dessa maneira, Melissa, Tikitela, por onde que baby sim, sombra wak, na koshal, se queira, também, que tu sopla aqui, na, e weer echt benauwd, wordt meer plakkerig. Tiffany, conta-nos ainda não. Chico também sou sude é zomer aqui. Yes, nou, moet je nou komen ze acaba. Het zijn minderjarige meiden. Op die manier een soort van spel, de PML, een lista com na mensen praten, dat we dus online kan met die ja, maar Hot Summer Girl. Hot Summer Girl. Amaya ni yumu emisor, kaya ibet, itaba ta sa takikita. Malagiri lek na ita mita kikita, hindi konta basan kikita. Ang lista ko na mesta pra, nanti na outro ponto. Dus, para com skuluhasi, botar punt. Minha seguinte naquela para me dizer as coisas bom, eu vou. Dus 3 jongens op 1 avond. Botar ja 20 punten. Dus 1 meisje. Pero com esse trabalho, da boa firma? Na mesma, dat doen we daar bedrijf. Dus nós estamos aan het sim. Dus we gaan ook niet naar boven aan de bij Chile. Dus we gaan naar elke koos. Dus nós trouw afspraak aan de vakantie in Dubai. Dus aan boven ik erbij, dus heel bom. Pero wat moet is een koos op de grande, dus een shirt met chiquito, maar het zijn kleine dingetjes. En toen ik punten uit wordt, na de bijkeer komt het de punten naar rond en aan het einde van de zomer is een constante punten, dus rating. Eta gana algo. Nou, ik was nog aan het quase, tá? Wat ik net zei, dus 3 jongens op 1 avond. Op het moment komt het een zoontje gewoon, heb ik het staat op het rijdt, maar deze groepen als een boot in de bedrijf. Nou ja, 20 punten. Se você não tiver muito moe, de 5 puntos. Do momento um zuigzoom. De 5 puntos. Manda naaktfoto com ele. Punto. Laat je ontmaagden. Punto. Neem een piercing of een tattoo. Punto. Blijf de hele nacht buiten. Weer een punt. Doe een trio. Punt. Moet je niet quanto? Minderjarige meiden. En ik moet hem in een spel, het is overgegaan uit Amerika, naar Amerika aan het betalen. En nu is het hier overgenomen. En als je dan bedenkt dat jouw kind, ik zeg maar wat 13 is, en zijn meedoet met dit soort dingen, wordt ze wel bijna verplicht om over haar grenzen heen te gaan als zij wil winnen. Alle moet je lang, om te komen met de meer moet je lang ook in de school, dus ik vraag het ook van, hey, kennen jullie dat? Ze kennen het allemaal. Ik schrok er een beetje van, aan de andere kant was ik blij dat ze het oren op een jongen, ik kan niet, dat is dat ik het daar. En dit is dan, ja, heel veel meisjes doen dat. Op dat moment krijg je gelijk de kans om het haar gesprek aan te gaan. Want er staan dingen op die niet zo tof zijn. Weet je, want in de kom maar gaan knikkeren. Of als jij touwtjes springt, krijg je bepaalde punten. Nee, er staan dingen op
Waar je soms over jouw grens heen moet gaan. Ik bedoel, stuur een naaktfoto, dus stuur staat aan het probleem. Aan de social media. Precies. Hè? Maar laat je ontmaagden. Ik denk dat het heel goed is dat ouders, ik denk dat het online is, maar sabe ko santi. Sim, pero wat Tiffany wat papa kwenti laat je ontmaagden. Kon exactamente portretten erbij. Voor mij een vraag en voor jou een vraag. Maar als jij punten wil, ga je daar wel over nadenken. Want je moet het bewijzen, anders krijg je je punten niet. Ik laatst een interview, en als je een interview, waar ze gewoon met hier in Nederland met kinderen zijn gaan praten. Waren minderjarige meiden. En toen had ik gezegd, ja klopt, ik sta bovenaan. Dus ook trots. Nou, en dan moet je naar Kiko, naar een administratie, en dan moet je staan bovenaan. Wat Kiko aan te halen? Ligt eraan, dat is iets wat ze onderling met elkaar bespreken. En het maakt het, dat is zorgelijk. Het is zorgelijk. Want als jij erover nadenkt dat je je kind naar school stuurt om te gaan leren en erachter komt dat jouw kind... Nee, dat hoort er niet erbij. Dat zou ook nog kunnen. Want ja, ze wil je wonen dan, dus ik weet dat niet meer komt. Door ook eens als laatste dan toch. Zoals als laatste dan de papa ook het vervelend. Oh, hoezo is het vervelend? Ja, daar is wel zeg maar een soort van straf iets voor. Want die moet wat aan de ze willen nog halen bepaalde dingen op als bepaalde dingen in een bepaald moment. Er zijn strafpunten. Dus kanina magporta mo para yung punta ka pa si Algo, als we nou als Italië dan min 15 punten. Dus ik probeer een spel waarvan eigenlijk als je er goed over nadenkt, dat het niet een spel is. Want nogmaals, dat krijgen we ja, zoen met 3 jongens op 1 nacht, of op 1 dag. Op het moment dat je daarover nadenkt, hebben we er wel over nagedacht, want ik ben niet een beetje aan het aan. Hebben we erover nagedacht dat je een SOA kan krijgen van het zoenen? Hebben we erover nagedacht dat je een ziekte van 50 kan krijgen van het zoenen? Hebben we er überhaupt over nagedacht dat als je zomaar met mensen dat niet helemaal oké is? Ook ja, was het dus aan die zijn niet punten, toen ik zoen, 3 mannen. Want de mannen, keer zaken, want die mag jij aan mas. Wat dan? Weet je, en ik denk dat het heel goed is. Kijk, al heb ik ook iets op die staat, al ook moest ik in die video horen, het is niet dat ik niet speel. Maar morgen zal er weer wat nieuws te komen. Of het nou een spel is, of het nou iets online is, of het nou een man is die met jou wil voetballen. Het is belangrijk dat wij dus van tevoren met onze kinderen hierover praten. Van jongens, ik weet pas, ik moet erbij aanzien. Dus ik kan niet, weet je, het spel niet doen door vervaren, ik moet dan ook of de batterie. Toen spel kon het ook als je working. Moest gewoon een keertje. Dat is niet nieuw. Ja, maar ook daar gaan ze heel vaak over grenzen heen. Wat doe je daar dan mee? Dus ik dacht, die wil ik hier vanavond zeker vertellen. Weet je, hoop ik dan meteen de ouders aan die zeggen, Sting, je moet dan met die Snapchat en leuk, en was die filters. Het is meer dan dat. Weet je wel, waarom worden we Snapchat toch eens te kita? Daar worden heel wat mensen benaderd. TikTok, kinderen met 8 jaar zitten al op TikTok. Vervelende mensen zitten ook op TikTok. Mensen met bepaalde gedachten zitten ook op TikTok. En wat belangrijk is dat we in alle tijden aan onze kinderen, want dat is een van de andere punten, is zelfrespect. Kan jij nadat je al deze punten gedaan hebt en heel veel punten gehad hebt, kan je daar recht in de spiegel naar jezelf kijken en denken, ja man, dat ben ik. Want bueno, pero no próximo también es con algo, pero tú de punto nee. Ja, dat is maar een trofeo zijn. Precies. Een trofeo con algo. Ja. Pero na nossa mira é peligro. Juist. Juist. Door het majornen, tinko kaya dit. Het is aan ons. Het is aan ons. Weet hoe docenten, ik ben een van die docenten. Wij zien die kinderen eventjes. Weet je, voor bij middelbare school te omarmen die mensen een docent bij een motortrobe. De studenten of leerlingen vinden de docent ook niet zo leuk. We hebben wel impact, maar we hebben geen impact. Wij als ouders hebben die wel, dat hebben wij wel. Maar dan komt het op elkaar te geven, soms kunnen we dat lief aangeven, soms kunnen we dat op een bepaalde manier. Maar wij kunnen dat wel. Wij hebben toch op een of andere manier een bepaalde macht die we ook moeten gebruiken. Ja. Dit soort dingen moeten besproken worden. Onze kinderen moeten weten dat ze niet mee hoeven te doen met dit soort gekkigheid. Want het is gekkigheid. Weet je, die komen van de lista met wie heeft de mooiste cijfers op school. En je kind die laat het aan elkaar, ik zeg maar wat. Ja, maar nee, het zijn dingen, laat je ontmaagden. Like, voor punten, die haalt zo, ja, maar ja.
Dan zeg ik weer, het heeft ook heel vaak met de ontwikkeling van dit soort jongeren te maken, die toch leuk gevonden willen worden, hier en daar dingen uitproberen, Aandacht. erbij willen horen, aandacht. Ik kan het allemaal benoemen. Dus het wordt wel een ding. Dus op het moment dat je met je kind praat over bepaalde dingen, leer ze, het moet vrijwillig zijn. Wil je iets, zeg dan ja. Hè? In sommige landen wordt het om verplichting. Hè? Probeer ik wel wat iets seks moet hebben, alle dingen moeten ja gezegd hebben. Want als er niks gezegd is, is dat eigenlijk ook een nee. Dus die vrijwilligheid, dus als je toestemming hebt gegeven, gelijkwaardig. En dan kun je regels met elkaar van verzinnen. Wat vind jij ervan als ik 12 zou zijn en papa 18? Zou dat dan kunnen? Zo'n gesprek kun je voeren. Of vind jij dat ik aan moet doen, die hadden we gedaan met de schuifspeel, zeg maar. Ontwikkeling moet je nooit paard, want dan moet je door de kosten. Dan schrik je kind ook mee af, dat moet natuurlijk ook niet. Maar kijk waar je kind zit en bespreek dat soort dingen. Joram, en ik weet ook niet aan het wisten als ik Ik was 16 en mijn moeder wilde mij toen gaan vertellen over verliefdheid. Ik was in groep 3 al verliefd hoor. Soms zijn we te laat. Soms zijn we te laat. Soms zijn we ook veel te vroeg. Dus we moeten echt gaan kijken, wat weten ze eigenlijk al? Want ik moet je net zien, en dan kun je straks porno laten worden op Pornhub, dan de porno, dan kun je de seks. Jongens, dat is gespeeld, dat is allemaal nep. Ja, klopt. Weet je, dat zijn dingen waar je over na moet denken, dat is niet handig. Dus op het moment dat je dat zeg maar ook hebt, kan je met de kinderen daarover praten. Geef toestemming. En weet dat bepaalde dingen wel kunnen en mogen. Als ik weet dat is dat zien we normaal doen. Nog meer de business nog zien, die zijn als je een basiscursus noemt. Op je dat we gaan nog vrij. Als een kind dan toch een keertje verliefd wordt, geloof mij dat het kind niet jou gaat vertellen. No, sombra babi se uma maneira com e tinha medo de acercá-lo. Juist. Dus we moeten minder met angst praten, maar meer gaan kijken van, weet je, jij bent zelf ook jong geweest. Weet je, hoe kan jij er dan voor zorgen dat dat kind denkt, oh wauw. Weet je, ik wil het er nog staat te kosten. Ja, maar laat maar novo, die kost novo. Moet je passar por mim algo over die onderwerpen. En op die moet je nemen samen doen. Vraag het kind gewoon. Maar dan denk ik dat je lista novo, vergeet je dat. Laat me het jou uitleggen. Probeer dan aan haar, je denkt, oh my god, waarom ik doe dit? Is niet erg, ik wil het ook weten. Doe jij dat ook? Misa, was orang atau ami te jongen met in de kaas, no orang ini. Dat mijn moeder dit weet? Wat denk je? Ik ben een moderne moeder. Nee, maar precies. Net de commissaris en ze staat hier. Nou, ja, man, vertellen. Ik wil het ook weten. Precies. En daar moeten we komen. Dat je het gesprek kan voeren en kan lachen erover. Want er zijn dingen waar je over mag lachen. Weet je, waarom zouden we er allemaal zo stil over zijn? Juist wat zoals een tapete is een taboe onderwerp. Juist wat zoals een tapete die tanto slachtoffers genoemd worden over DJ. Weet je, hoeveel mensen zijn er misbruikt in het verleden en hebben het nu op je volwassen leeftijd nog steeds niet iemand verteld? Ja. Puur omdat we denken, oh, weet je, dat is toch een stukje schaamte. Je wilt het verborgen houden omdat je denkt, weet je, het maakt niet uit. Maar op het moment dat je weet van, hé, zo'n koppel samen die prijzen kan je maar of een imitata of het doesn't matter hoe, het voelt goed. Weet je wat je oude doen dan maar die wens en moet je even aan willen doen dan maar die wens. Op het moment dat het nodig is, maar ook vragen stellen. Wie je wel een chiquito, dat je niet te denken salen of zo. Het is man, mijn piemeltje die is gegroeid hè. En dan hebben ze oh, dan moeten we misschien nu een piemel doen in plaats van piemeltje. Nou, en dan gaan erbij. En ik denk, dan ben ik toch blij. Toen was chicken die was scans. Pero met de spelen dan hoor ik dus gewoon met de chicken erin. Maar als ik dan die ebira, dan ga je nog steeds denken, dit kan ik. Er zijn vooral Nederlandse kinderen, dan zeggen, oh ik ook geen condoms, mevrouw, dat doet mijn moeder voor me. Wat? Je moeder, dat kan toch niet? Dat zijn de buitenlandse studenten die zo reageren. Dat is ook wat hier, hoe een buitenlandse moeder, dat komt er een condoom. Die moeder praat niet eens erover, laatst komt er een condoom. Wat ik wel hoor is dat die jongens dan zeggen, nou, mijn moeder zegt wel, ik wil geen kleinkinderen, hè? Ik wil geen kleinkinderen, hè? Wat betekent dat?
Dan kan je wel net zo goed zelf condooms kopen. Of vertellen hoe iemand zwanger raakt. En hoe jij dat kan voorkomen dat iemand zwanger raakt. Maar als we een keer hier gesprekken hebben, moet jullie zien, ik word geen oma. Dan praat je daar, dan schap je over die kost. Als we public auto-energie over zo. Laten we praten over ons eigen kinderen. Seksualiteit moet ook wel zo moeilijk op lapidje. Onderling met vrienden en andere mensen erbij, gezellig. Right? Seguro. Zo schaamte. Pero, ben je mensen, want dat ben je. Zie je, maar je ook is daar. Als ik het erg, ik ben een juffrouw, maar in Ami, ik kom de Cosmalo. Want dat kan ook, hè? Dat ik verkeerde informatie geef. Het is sempre uma bisa me pero mama, como tenho voor ik gesprekken aqui com minha mama, me digo assim, mas dat die kom, mas a mim sabe bom. E fone, nem sabe como santa informação correcto. Dat. En je hebt het gewoon. Weet je, ik kan je een voorbeeld geven. Ik ben best wel ik ben open over dingen. Laten we eens nemen een voorbeeld. Ik zie in alle klassen de helft is soms wel moslims, zeg maar even wat. Zij hebben bepaalde regels, bepaalde normen en waarden waar zij zich aan moeten houden. Zie Abo als moslimouder, of maar niet eigenlijk welke ouder, door die bepaalde normen en waarden aan de boeren komt op miljoen aan. Ik aan die school, die papi over die bepaalde dingen. En moet je dat mensen, oh wauw, dat zien we registratie, als een trabaal. Ik heb het die aan. Als ouder doe je dat niet. En ook niet de eigenlijk ook helemaal niet mensen, hè. Maar dat is wel wat heel belangrijk is. Dat was niet dat die ouders aan doen. Ik vertel het op hoe ik het zie. Maar als jij dat anders ziet en jij dat niet aan jouw kind vertelt, dan betekent het niet waarheid. Mensen op school, ook moet je dat inzaken, bepaalde dingen misbruiken op een bepaalde manier met seks, want zo hebben ze het gezien op internet. Daar stond iemand die zei een kat. Maar in het echte leven van die jongen die zei we stoppen ermee. Het is belangrijk dat wij onze kinderen dingen leren. Dat wij over die dingen met de kinderen praten. Maar orakel is seksueel overschrijdend gedrag in de niet, of in de plaats. Of het nou is met de oom, of de vader, of de tante, of de buurvrouw, of de juf. Of de coach bij de Voice of Holland. Dat is net waar. Dat een kind kan denken, wacht even. Ik heb ineens geen toestemming gegeven. Ten tweede, jij bent veel te oud. Die ervaring moeten we creëren bij die kinderen. Dat komt niet vanzelf. Nou, dat komt niet vanzelf. Dat moeten wij oefenen. Dan moet je denk verder. Ja. Je moet alert. Nee, ata, mi mama bisa me de coisa aqui. No, me tenho conta mi mama me coisa aqui. Ja. Então, em nada me tenho chega. Por zo'n manier é questão a trobe die Voice of Holland, want dat is nada mais. Nee, we hebben het weer over iets anders. We hebben het weer over wat anders. Er komt telkens weer wat en dan gaat het soort van, schuift het gewoon op. Wat zonde is, want het is iets heel belangrijks. En achter het scherm zijn ze heus wel bezig. Maar omdat je er niks meer over hoort, gaan we het gewoon, dus vergeten we het ook gewoon. En dat mag niet. Nee. Want ondertussen zijn er gewoon slachtoffers. Correcto. We moeten nakijken met trauma. Precies. En dat kon aan de bediening komen. Nou, dat. Kijk, nogmaals, ik ben door te praten. Ja. Ik geloof echt dat we moeten praten, want ook dat helpt dan om erachter te komen, hey, waar zit ik nou eigenlijk mee? Heel vaak wordt het in het namelijk is van, ja, ik wist niet of het echt een probleem was, ja of nee. Maar het is belangrijk dat je soms ook gewoon dat je hardop zegt wat je denkt, zodat je hoort wat je zegt. Maar ook dat je andere perspectieven kan horen. Dus ik zit er weer op een bepaalde manier, Dat is ook belangrijk. Pero a wat pap, ik emotioneel aan mijn school over die geslachtsziektes gezien. Zeker weten. Dat is iets wat er zeg maar bij hoort. Je moest naar foto's en zo denken, oh kijk, dit is chlamydia, dat niet. Puur omdat, we leven in een tijdperk dat Google is, hoe je het zelf weet, is het goed om dat soort foto's op te zoeken. Omdat ik ze niet bang wil maken. Ik wil ze alert maken van wat er allemaal is. Welke SOA's zijn er bijvoorbeeld? Hoe kan je, weet je, lokaal community heel vaak is. Over die HIV en AIDS hoeven we niks te horen, want ik ben geen homo. Oh stop, wacht even. Right. Dat is gewoon een geslachtsziekte. Dat is iets wat iemand ook gewoon kan hebben die gewoon hetero is. Hè? Dat soort gesprekken heb ik zeker. Trouwens, HIV deze te stijgen, maar je pisa mis na korso, kotunkos incredibele. Ja, kijk, en dat zijn van die dingen dat als je het gewoon niet weet. Weet je, bijvoorbeeld hier in Nederland is het gewoon niet alleen in Nederland hoor. Kan je nu echt, als je gewoon op tijd bent, gewoon medicatie ervoor innemen, zodat het helemaal geen AIDS, want HIV weet weer AIDS. Dat is correcto. Nou, op het moment,
Zeg, vroeger hoorde je, laatst dus, en we zijn niet vroeger dat die tante, ik weet het niet, die komt te overlijden door die AIDS. En dan zeg je, hoor je dat minder, hè? Dat hoor je niet meer zo vaak. Nou, het is er nog wel, maar inderdaad wel veel minder dan vroeger. Dat komt omdat er bepaalde dingen voor zijn. Maar nogmaals, die kinderen zeggen ook, mevrouw, ik wist het niet eens, hè? Aan mijn kind een condoom te pas zwangerschap voorkomen, klaar. En dan denk ik, jongens, we hebben nog zoveel te bespreken. Dus daarom zeg ik, heel vaak waarom ik bij hen kom ik dat geen seksualiteit of seksuele voorlichting op school. Denken ze ook dat ik kinderen ga vertellen hoe ze seks moeten hebben? Nee, nogmaals, dat is niet aan mij. Sommige dingen mag je ook gewoon meemaken als je het ervaart, zeg maar. Maar bepaalde dingen zijn wel belangrijk om te weten. Ik heb het over wensen en grenzen, ik heb het ook over behoeftes. Dat je mag weten dat als jij iets fijn vindt, dat je het mag zeggen. Met die opdracht gaat ze kunnen aan het zeggen, ga ze snacken. Vind je dat lekker? Ik ben samen zien, ik ben samen nou. En voel eens aan je oor, vind je dat lekker? Ja, als een ander dat doet, denk ik dat het lekker vind. Maar dan zeggen, nou oké, maar stel je voor dat we vinden dit lekker, dan doe je het toch. Ik heb het aanzien, ja, dat is een beetje raar om. En dan zie je al hoe makkelijk het gaat. Se o Williams se quiser comentar a vida dela, o que eu estou fazendo? Me deveria pensar o que bom. O que é passado? Eu não estou fazendo nada. Se eu não fazer algo, portanto, eu não me com meu zeg maar wat. Het is handig dat je dat weet, dat je dat mag en kan zeggen. Anders werkt het niet. Ook seksualiteit is communicatie. Je praat met elkaar, je voelt elkaar aan. Dat is handig. Ja. Dus in alle tijden, wat we ook doen, hoe jong ze ook zijn, natuurlijk wel op hun leeftijd, zeg maar, moeten we hierover praten. Moeten we dingen gewoon, weet je, het ouders die kunnen dan een zoontje komen naar een kassa bijvoorbeeld, of die laten naar Joenen, want kinderen mogen dat zien. Ik vind, dus ik moet niet doen alsof het een feit is, ik vind dat kinderen dat mogen zien. Ze zien nou wakker ze komen, dan wakker een film, maar je wakker toch. Correcto. Dan kan jij niet vertellen wat het is. Sí. Pero, Tiffany, kiko te tip pe mama na, pe mayor na, no? Mama na zo, tata na tambe. Ja, tata na tambe. Tip, eerste tip wat ik altijd zeg is, educado mens. Begin eens bij jezelf. Weet je kan daar wel gaan zitten en niks weten, dan werkt het niet makkelijk. Er staan dingen over die onderwerpen. Want door como mesa ga je er makkelijker met jouw kind over praten. Pero se não quer mais informação para não saber quando tem papel com a Yona, quando tem kaarten aan, que sei eu, não pode acercar bozo. Zeker weten, daar zijn we voor. Je kan op onze website kijken, de manier is die onderin. Sí. Dus op onze website staat heel veel. Als je niet met mij wilt, ik vind dat er weer op je wakker, niet te weten niet meer. Dat mag. Daarnaast ons 10 verschillende talksessies, waar echt verschillende ouders bij elkaar komen om over te praten. Karabia om het caminho. We zijn eigenlijk. We zijn naar buurthuizen. Yes. E se você não for mestre, você fala, hey, tem grupo de damita na normal, nós estamos bom com isso, permite que eu cometa bombeira en também. Neem contact met ons op, want dan kan je ons ook inzetten. Nice. Zodat we dat soort gesprekken kunnen voeren, dat je ook kan oefenen met dit soort gesprekken. Zodat je meer informatie kan krijgen over dingen. Daarnaast moet ik kijken wat het belangrijk is, als ik gekozen op die strak. Op die ben ons gusta pa. Als ik kon van, we willen heel serieus zijn. En dat hoeft niet altijd even serieus. Ja, me te compreender. Kiko Bokemen, ku Isaki, als jullie een tiki opspeelde derwijs, die mode ku tanto pe mayorna, adore mayorna nanta mesa, kung nanting ku hasiele na kas ku na yunang. Mambisa, si nanke na boyama traha afspraak pa hanya mane begeleiding of lokken naar de sintakune of bopo wijzen naar onze buurthuizen naar orbasanti unchala etc. Que men dos possibilidades tem. E dos possibilidades tem. Juist, ja. En wat ook heel belangrijk is nog bespreken met jongens. Bespreek het met jongens en meisjes, alsjeblieft. Ik hoor te vaak dat we denken dat de meisjes slachtoffers zullen zijn zoals te zien als jongen, moe en zo kort. Ik ook het uitboek zowel jongens als meisjes moeten weten. Dus nog bespreek het alleen met meisjes, maar zeker ook met de jongens. Want ook over jongensgrens kunnen we gaan. Ook jongens en meisjes kunnen over de grens van een ander gaan. Hè? Dus ook kan het moet je allemaal kapot op en zeggen, Mr. Maatje, met deze nog.
Nee, ook jongens mogen nee zeggen. Maar het in gevoelens. Juist. Het in sentimenten. Precies. En wat ik ook belangrijk vind is leer het kind erover praten. Lagesa kom bisa algo, weet je, lagesa ko etimachti din contra algo. Also, si esake por contra algo, esake met in kwasiële, wordt het ook makkelijker. Ik denk dat het ook een tip kan zijn, waarvan ik denk, nou, doe maar. Weet je, want het zijn kleine dingen, het zijn ongewenste aanrakingen waarvan je al denkt van, dat werkt niet. Waar je toch denkt van, nou, dan moet je toch wel wat mee. Dus ja, doe daar wat mee. Oké. Ja, dit keer met Tiffany, we passen door die bolista, we keren kondig oude nootje naar ons televidentes, tien tip. Wat bisa, ja, we doen een bon tip, kiko hot summer liste. Kemene Weet je, dus wordt er ken ik niet of daar doe ik niks mee, klaar, weet je wel. Maar weet dat dit soort dingen spelen. Het zijn allemaal van die kleine onschuldige dingen waarvan wij denken dat het onschuldig is, dat heel snel groot kan worden. Weet dat dit niet iets is van vandaag, maar ook niet van gisteren. En ook niet iets is wat morgen weggaat. Dus misschien ook keer dat paapje, misschien ook keer dat alert. En alert zijn jullie niet alleen, want die kinderen zijn vaak alleen. Ze zijn alleen op school, ze lopen soms alleen naar de speeltuin. Ik zeg maar wat, we zijn er niet 24/7 bij. Nee, klopt. Weet je, dus laten we het makkelijk maken voor onszelf en ook voor het kind. Door er zo vaak mogelijk wel over te praten, over alle onderwerpen. Hè? Zodat het kind weet van, hoe koppel zijn die mis, dan die mama niet erbij. Ja, er niet erbij. Ik garantie puting duna boyunan ko kiko pasa nang sa kunang pota terecht zeker naar mama of zeker naar tata. En to enang is een veilige plek. Kunang te safe. Nu otro camino. Ja. Maar te zeggen ja, te papje. En er komt natuurlijk meer bij kijken, maar daar begin je en daar eindig je het ook mee. Então me dijeron como mayor cada vez vou mira kiko passa boyuna também bin papi cubo e por langa di piti bo opinião pero diz para botei como un luisterend oor si te escuchan precies e como mama wat visa yes me está haciendo bom trabalho por sombra. Então, uma grande. Nossa, é bom, tá me por. Pero me também é muito na bomba grande, não, me sabe acaba, Kiko, não, mama, esse é ouderwets, aqui não é tempo nada outro, nós do século XXI, Kiko, tem gente com ele, tem hora não entende, como nem, pero ora, problema só de. Uiteindelijk komen we maar de mensen, dat is zeker bom nada bem. Juist. En dan moeten we er ready voor zijn. Dan moeten we er klaar voor zijn. Dat die ora, maneira die ora, zie, maar eigenlijk ik ook zodat je amor me denkt, ik ook eigenlijk ik weet niet amor met die papia. Perdón? Perdón? Que me a mi popinanto, mi popensanto. Ja. Como ne advero toge ora nata nada escucha. Então eu sei que algo mais importante então bota mira drobe é comunicação entre maiorna e nayunan. Então coisa hobby importante. Zeker weten. Hobby importante. Awo Tiffany primeiro nos acaba a noite. Bambisa. Se mama chega a ser acabou. Então se me bisamo miu abimbisami comite de corpo robes. Mita hende homber, pero mita sintimi mue. Ora mi vira mais grande, bambisa com 9, 10 anos, 10, mi vira mais grande, mi que opera vira homber. Se o mama acercabo com eixo aqui, que coisa bom conselho na mama aqui? Het eerste wat ik zou doen is echt complimenten geven aan de moeder. Zodat jullie zeggen, hey, wauw. Ten eerste, blijkbaar wat te geven in veilige space. Ik heb dat durf je niet, ABC.
Quanto takana rond zien die weet je, die worden gewoon 18 en dan ineens iets veranderen omdat ze het nooit aan hun ouders hebben verteld. Dus ik geef eerst de complimenten. De tweede geef ik nog een keer de complimenten. Was zo cool. En dan ben ik cool, zeker men dat ze meer wil doen. Misschien omdat ze het niet snapt, misschien omdat ze er niet achter staat, misschien omdat ze het wel wil. Maar dat ze een stap neemt om met iemand anders erover te praten. Dat betekent dus dat ze het niet verborgen wil houden, zich minder ervoor schaamt. En ook juist denkt van, nou, kijk wat ik kon zeggen. Je kan het raden dat ik ga zeggen praten, maar het is echt praten. Want op het moment dat het kind dat zegt, kan je ervoor kiezen om te denken, hé, ik ga zorgen dat het uit zijn hoofd gaat. Ik weet niet of dat gaat helpen, maar dat zou een idee kunnen zijn. Of denken van, ik ga juist met hem praten om te kijken hoe we het toch anders moeten gaan doen. Om ervoor te zorgen dat het inderdaad uiteindelijk kan gebeuren. Het is natuurlijk een heel traject. Om te zien dat ik dus Lisa, ik wil van een man naar vrouw gaan, dat kan. Zo werkt het gewoon niet. Maar wat ik hierin denk is dat het ook hierin belangrijk is. Kijk, natuurlijk dingen, ik noem dat een gekke wereld. Op het moment dat je dit mee moet maken als kind, is eigenlijk al vervelend genoeg. Los van alle andere dingen die zeg maar gebeuren. Als jij je moeder daarmee in vertrouwen kan nemen, dan ben je goed bezig. Dan is er in ieder geval thuis wat aan de hand waarvan jij denkt van nee, dat vind ik fijn. Dus Nicole zegt dat het in ieder geval daarin zou zijn van hé, kijk, je hebt niet met mij erover gesproken, laten we samen gaan kijken wat we eraan kunnen doen. Weet je, wat wil jij? Want dat wil ik altijd wel weten. Wat wil het kind? En hoe gaan we er samen voor zorgen dat het wordt, wat voor beide partijen of voor beide partijen is of het één partij wordt, dat het kan gaan werken. En dat is overal anders. Hè? Ik hoor wel eens mensen die zeggen van, ik heb laatst een gesprek gehad. Mama ben eigenlijk dus ook in het onkost echt zeg maar nobel zeg maar. Camila en mama te bisa, pero niet keren ik het moeilijk, maar in de bisa school kom ik joeken ding kopaya, die moet je nooit. Hoe ga ik dat doen? Weet je, dat zijn vragen die er dan gesteld worden. Maar als jij als moeder al zo ver bent en je hebt erover nagedacht, dan ben je goed bezig. En in alle tijden gaat het om jou en je kind en niet om de wereld. En ik denk dat dat is hoe ik erin sta. Sta er voor jouw kind. Of je het nou ermee eens bent of niet, het is jouw kind. En als jij niet achter je kind kan staan, of met je kind die struggle aan wil gaan, dan gaat niemand het doen. Ja. En daar sta ik wel, daar ben ik wel heel stellig in. Ja, a amizade onde com sempre te pisa, sempre te bin que dicho aqui, acceptatie is de kortste weg naar genezing. Dus ja. Ja, mi chiedi mi te chiede e mama acercar bozo per conta algo assim aqui é uma acceptatie eigenlijk. Men bij mensen, portar mensen te ajuda para comprar. Sim, eu como mama e portar também como mama steun miljoen. Voor sombra, ja, voor mensen mundo te queda maar cruel mesmo. Nou, we werken met ervaringsdeskundigen, dus wat ik meestal dan doe is dan zeggen van nou, misschien wat voor mama. Ik denk dat het goed is dat je met een andere moeder erover praat. Zodat ze zeg maar toch met elkaar in gesprek gaan. Zodat je toch zeg maar bij elkaar kan. Want wat ik zelf zeg, het is erkenning en herkenning. Erkenning in de zin van anti, maar zijn het en herkenning in de zin van anti, maar zijn het dus je kan van elkaar leren. Je kan ook juist denken, oké, ze is niet erbij aanzien, maar dat kunnen we alsnog van leren. Ja. Dus ik denk dat het heel belangrijk is. Ok. Yeah. Tiffany, mi te quiere, nos está llegando de nos recta final. Kiko de mensaje como que reduna nos hendenang, atrobe si o hendenang quiera tomar contacto en un teléfono te sale about in pantalla, Shona. Botava que o will sentar na mesa. Nou, que mena, sim, no meu telefone te sale about in pantalla, caminda, para tomar contacto cubo, traga afspraak. E também sa caminda moting chala, que tu resena. Bosanta habri di jaluna tinja biana? Ja, een weekend alleen zeg maar ook 10 evenementen. Maar inderdaad van maandag tot en met vrijdag en ook van 's ochtends tot 's avonds met Tramiso.
Dus we hebben verschillende talks. Het is gewoon handig, echt maak je website, hou de website in de gaten, Emira. Zeg maar, omdat die alle moeten in de buurt of moeten die zijn. Die horen als die komen bijvoorbeeld bij Slingen, hele die hoogte te bieden, bijvoorbeeld. We hebben mensen die uit Bergen op Zoom komen omdat ze het belangrijk vinden. Dus soms maakt het niet uit waar we het doen. Maar hou het in de gaten. En wat ik mee wil geven is, dat de alle boeken op papier over dit. Over alles kan je praten. Dus maak alles wat jij denkt dat nodig is bespreekbaar. Durf wat ik durf. Juist. Toma coragem. Ja. Te sei non singo assim. Seguro. Pero a trobe di che ora, pa che ora bastante tra door de week? Het ligt eraan, hè, want we hebben mensen die werken van 9 tot 5 en we hebben mensen die van 1 tot 9 werken. Soms gaan de dingen door, laatst was dat alleen Theaterplein, dan zijn we nog om 10:30 bezig. Dus het verschilt echt. En vandaar dat ik zei, hou de website in de gaten, want daar kan je precies zien wat er is, wanneer er wat is. Hou dat in de gaten. En onder het gebied dan weer abo, je kan er naartoe bellen, maar het is ook een WhatsApp-nummer, dus je kan er ook naartoe WhatsAppen. Oké. Met keren, ja. Zeg ik dat daar turcos eigenlijk met de keren maar Tiffany boekeren doen en ons in de naam. Ja. Para me pensa, papia, bastante disponível. Maar temos um Facebook. Facebook, Instagram, Snapchat, TikTok, we hebben het allemaal. Oh my god. Alles wat er bestaat, volgens mij hebben we geen Twitter, maar voor de rest. Ja, we zitten eigenlijk op alles wat met zei bij www.omi.nu. Kan je ook gewoon daarop klikken en dan zie je ook gewoon waar we allemaal zitten. Oké, dus Shona Mozampo Mira Tirumbista Ribanang website, Facebook, Insta, TikTok, Pabosansa, Kiko Nantuna Tahasi, Pasikiko, Bopoyama, etc. Pidi aiuto. Yes. E aiuto sempre na holandês, tiene papiamento também? Papiamento, we hebben zelfs in het Marokkaans Arabisch, dus het Berbers. Dus het is echt, nogmaals, lokaal komen we uiteindelijk gaat het zo zijn dat we met iedereen in gesprek kunnen gaan. Met een echte lagdrempel. Het is laagdrempelig, het is voor jezelf en waarom, weet je, soms is het dan moeilijk genoeg om over iets te praten en als het dan ook nog in Nederlands is, denk je helemaal, dus in die zin letten we ook daarop. Ok. Shona, que men bom mês tendo de telefone, se você sentar com algo, porque era papia, tanto portata, problema of het coisa emocional, tanto para o mês como maior, of para boiuna, não tem nenhum motivo para não tomar contato com Tiffany sua stichting, para sombra, tem no nosso idioma também. Yes. Que men toma e coragem, para durven met ze durf, en to sobrata bem vanzelf. Seguro. Shonan, me queira chamamos dan, masha danki, pa awe noite, pa todos nan ku assim nós, gente seizoen aqui, me queira chamamos dan, masha danki ku bastante tempo, so al fin y al cabo, junto nos pologra. Es aqui, nos aguenta e del laatste programma pa esse seizoen aqui, no panic. Esse seizoen aqui, af en toe, lo tende di pica, seguro. Então nós também preparar para o nieuwe seizoen que começar 4 de setembro com Deus poder. Que men bij deze journaal met bisaboso passa douche zomer met espera que nós lo haya bom solo. Tikitela, pero agora tem vista arriba nos yuna. Pa sombra, ta nos tesouro não dá. Seguro. Dus, passa boa noite, turcos bom, anto bom simang alvast, anto nos te queda em contato. Bom, agora me estima boso, vos nan tour, blanca, bom simang, turcos bom, vos nan tour, braço fuerte, agora me estima vos dan tour de outro dia.